Hallo allemaal, ik is hier in Filippaar. Groep frases te leren in Afrikaans. De meest algemene zin wat je gaat gebruiken als je in Zuid-Afrika is en je praat samen met Afrikaans sprekende personen, zal net weer hallo. Of als je nu wel specifiek wist in de tijd van de dag en je zegt goeiemorgen in de ochtend. Of goeiemiddag, die middag. Of goeienaand in die aand. So, als je wil specifiek weer, zeg je net hallo. Of als je nou wel tijdspecifiek wist, kan je zeggen goeiemorgen, goeiemiddag of goeienaand. Maar daar zijn talle andere manieren om ook te groet. Zoals als je nou wel slang gebruikt, kan je zeggen awe of hoe's het of how's het of wat ook al voor jou. Wat ook al voor de meeste genoot brengt wanneer je dat zegt, dat is van Afrikaanse uitdrukkende taal. Zoals een, je kan jezelf makkelijk uitdrukken in Afrikaans. Zo, Afrikaanse taal is een prettige, maar ook een ernstige taal. Zo, vat het ernstig op. Tot ziens. Dat is zo meest. Goodbye, is tot ziens. Bye allemaal. Oh ja, en ik het vergeet, als je nou een normale gesprek samen met de persoon wil voeren, je zegt misschien nou hallo en die persoon zegt hallo. Als een goede vraag om te vragen is, hoe gaat dit met jou of niet? Verkort weg, hoe gaat dit? En een goede respons zal wees, nee dat gaat goed of nee goed in zelf. Dan vraagt de persoon van je, hoe gaat het samen met jou? Dan zeg je, nee goed, dankie. En dat is nou de meest formele manier, maar om informeel te zeggen, kan je niet zeggen, oh, hoe gaat het? Dus die woorden zijn bij elkaar in kort, maar dat is hoe we meestal die taal kan spelen. Dus allemaal zal je verstaan, je zegt, hoe gaat het? En alles zal zich goed in, als je nog wil slang gebruiken, zal je zeggen, nee, oh, zo. Speel met die taal. Afrikaans is een wonderlijke, uitdrukkende taal. Dus je kan je makkelijk uitdrukken in die taal. Speel ermee. Als je begint meer van die taal leren, dan kan je je bije beter uitdrukken. Je zal uitvinden. Je kan dat soort woorden in Afrikaans, wat je niet in Engels zal bekomen. Je kan het net in Afrikaans zeggen. So, als je Afrikaans leert, speel met die taal. Het is een wonderlijke taal. Dank je allemaal. Tot ziens.